Hier moeten de nije wenten komen, bij de Alvesterde vaarroutedel. De plannen zijn al redelijk concreet. We zijn zo ver heen dat wij alle onderzoeken hebben gedaan. We hebben met alle partijen al uitvoerig gepraat. En wij zijn nu haast op het punt dat wij op technisch puntje de ontgrondingsvergunningsaanvraag initiëren kunnen. En ik de bestemmingsplanwijziging dat die ik starten kan. Al jaren wordt vregen om nijbouw in het dorp. Een soort oudkerkers moeten nou uitwijken naar omliggende dorpen. Er is dan ook al een soort concrete belangstelling. We hebben op dit moment gewoon een lijst met 20 mensen en we hebben op dit moment 15 mensen die heel concreet belangstelling hebben om in het plan te waaien. Jonkende Huizen krijgt het volslijne dorp een boost. Nou ja, wij willen graag dat het wetter wat hier achter ons leidt, dat wat meer toegankelijk wordt voor elke niet. Want dat is in Oudijk net zo. Nou, met dit plan kunnen we dat realiseren. Dus mensen kunnen als het ware bij het wetter achter een huis, voorhuis. En dan kunnen we het wetter wat eten biermaatje, zodat hier meer mensen genieten kunnen van het wetter en ook van de Alvesterde vaarroute.